Hoi, leuk jullie weer te zien. Hallo. Grapje. Goed jullie weer te zien. Ik ga het hebben over mijn kleine stash rituals. Ik heb mijn klein stash rituals. Ik heb een aantal producten. Heb ik gekocht. Maar er zijn ook een aantal producten die we gewoon gewonnen hebben bij de Postcode Loterij of bij de Vriendenloterij. Dus dat zeg ik wel heel eerlijk bij. En dat zeg ik er ook bij omdat het niet een gespons is. Het is best wel prijzig. Het is niet voor iedereen zijn portemonnee. Dat zeg ik er ook even bij. Maar als je iets wil hebben en je denkt ik wil toch een verwenderij. Vraag het met je verjaardag. Altijd top. Je weet maar nooit. Je krijgt het wel of je krijgt het niet. Dan heb ik hier een mooie tube van Rituals. De Ritual of Sakura. Hoop ik dat het goed zegt. Magic Touch Body Cream. Rice Milk en Cherry Blossom. Deze. Maar, Connie is ook nog zo leuk. Ze denkt, ja, dit kan wel, maar leuk voor je hele lichaam, maar dat is weer zo op. Dus heeft ze ook nog een pot gekocht. En dat is de Sakura of Magic Body Cream Milk and Rice. Dus eigenlijk kan ik dit hierbij gooien, maar dat doe ik lekker niet. Dus deze gebruik ik altijd lekker voor mijn elleboogjes en mijn knietjes wat een beetje droog is. En that's it. En deze voor mijn hele lichaam. Wahoo! En deze zat toen in zo'n paashei die ik toen gekocht heb. Oh, ik ben natuurlijk heel erg wazig, jongens. Neem ze me niet kwalijk zo. Wat ook in die paashei zat, en dat waren drie producten. Oh ja, die komt zo. Dat is deze. Dit is de Hair Body Mist. Oh, die kun je voor je haar en je body gebruiken. Nou, ik spray het dan lekker zo op. Of in de lucht en dan loop ik zo en dan laat ik het zo vallen en dan ruik ik lekker. En deze zat toen ook vorig jaar in de ei en dit is de Sensual Foam Sour Gel. Dat is deze. Dat is zo'n pompje. Die is zo lekker. Serieus, echt waar. Maar je kan ook gewoon kleinere dingetjes krijgen, dus ook gewoon minis. Hoop ik. Wat we toen van. Hoe heet het? De Postcode Loterij of de Vriendenloterij hebben gekregen. Deze in ieder geval. Dat is deze, de Sleep Handmasker. Dat is deze. Die zat erin. En deze. Dat is Intense Care Hand Lotion. Oh, dit is Hand Lotion. Dus het is ook een lotion. Die kan je zeg maar in je tas doen. En na het handen wassen, waar dan ook, kan je je handen ermee insmeren. En dan heb je ook dan nog eentje. Een roze voor alle skin type. Ook Hand Lotion. Deze. En dit is de. Nou, dat is ook de Rituals of Sakura. Voor alle skin types staat erop. En dan heb ik hier nog een. En die is voor dry skin. Handbalm is dit. Dit is een balm. Dus helemaal top. En dan heb ik hier nog de Rituals. De Ritual of Karma. Do good and good will come your way. Ook een handlotion, dus ook voor alle handtypes. Dus helemaal toppie-joppie. Oh, dit zijn dezelfde trouwens. Alleen deze heb een iets andere dop dan de andere. Maar dat maakt niet uit. Dus dat was mijn kleine ritual stash. Ik denk, ik zal het in ieder geval laten zien. Dan heb ik in ieder geval wel wat. Als je het wil hebben, vraag het met je verjaardag of met kerst of met wat dan ook.
of met de Ramadan, als dat mag en als dat kan, als je daar cadeautjes kan krijgen, ik weet het niet. Als het wel zoiets, laat het me dan even weten. Vind ik dan wel even leuk bij de comments. Dan kan ik daar in ieder geval ook een beetje rekening mee houden. Dus, ik zou zeggen, doe een duimpje omhoog. Abonneer op mijn kanaal. Druk op het belletje en dan blijf je altijd op de hoogte. Bye bye.